er 2 gevangen. Gaat goed, Artie? Oh, dat is een mooie vis. Heb je echt een visje gevangen? Ja. Super goed, hè? Wil eens naar Konya? Ja. Nou. Kijk eens, onze nieuwe vangst. Papa en Artin hebben een hele mooie visje gevangen. Ik weet niet of het goed te zien is. Pas je op mama's tempo. Anders wordt je nat. Потрогай, потрогай. Вот, ручкой потрогай. Вот, мой. Vind je het leuk hier? Moet je ook doen? Kaascroissant. Kaascroissant? Ja. Oké. Dit is niet best. Wat ben je aan het maken? Een soepie? Hier heb je je Mr. Krab. Wat? Je Mr. Krab. Krabbensoep. Nikita is jarig. En we hebben een mooi verjaardagstaartje gemaakt. Met steenbloem. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven in de gloria. In de gloria. In de gloria. Piep, piep, piep. Hoera! Nu mag je blazen. Hoera! Adore. Ja. Ga maar jij daar.